Na het succes van de Held Nevada heeft Held voor dit jaar de Held Nevada 2 ontwikkeld. En die is op een aantal punten aanzienlijk verbeterd. We zien dat hij op de kuiten wat meer te stellen is, dat je een rits hebt voor een makkelijkere instap en dat hij aan de zijkant qua design nog wat moderner is geworden. Ik ben Mark van Motor Kledingcenter TV en dit is de review van de Held Nevada 2, beschikbaar op motorkledingcenter.nl. De Held Nevada 2 is echt gemaakt voor de mensen die rijden op een custom motor. Combineer deze laars met een jeans of met een leren broek en je kunt op het chopper of een beetje retro vintage naked bike heel goed uit de voeten. Hij is speciaal gemaakt voor mensen die ook in het voor- en in het naseizoen met de chopper rijden. En dat zien we aan dat hij is gemaakt met een waterdicht en ademend membraan. Dat zit achter de buitenlaag en dat zorgt ervoor dat deze schoen geen water door zal laten, maar dat je vocht en je transpiratie wel door het membraan de schoen kan verlaten. Ook in de zomer zorgt dat ervoor dat je wat minder snel warme en zweterige voeten krijgt. Dus eigenlijk het hele motorseizoen lang zou je de Held Nevada 2 prima kunnen dragen. Hij is gemaakt van volnerf rundleer met een suède behandeling die hem een beetje ruwer maakt en die hem een heel stoer design geeft. Wij hebben hier de bruine versie, maar hij is natuurlijk ook volledig in het zwart. Naast dat deze laars is gemaakt van slijtvast leer, is die op de neus ook voorzien van een harde kunststof beschermer. Die beschermt de hele voorkant van de voet. Daarnaast hebben we aan de achterkant bij de hiel nog een kunststofprotector achter het leer zitten. En de enkel wordt beschermd door deze multifunctionele ring, die ook qua design nog wat extra toevoegt aan de schoen. De zool is gemaakt van olie- en benzinebestendig materiaal. En doordat er zoveel profiel op zit, is die ook bij heel erg nat wegdek, biedt die ook nog prima grip. Dan zien we aan de binnenkant wat verbeterd is. We zien een hele grote rits, waardoor je een hele makkelijke instap krijgt in deze laars. Dus ook als je een bredere wreef hebt, is dit de chopperlaars of de customlaars die voor jou heel erg goed geschikt is. Eigenlijk alleen een rits qua sluiting, supersnel open en dicht en heel gemakkelijk aantrekken. Dan hebben we aan de achterkant de mogelijkheid om de kuitspanner open te zetten. Dus weet je dat je echt wat dikkere kuit hebt, zit hier stretch en kan je één keer afstellen hoe die laars uiteindelijk bij jou moet zitten. Je maakt hem weer vast en iedere keer zit die laars helemaal naar wens. Aan de zijkant hebben we dan nog een lipje die we vast kunnen maken bij het aantrekken, of vast kunnen pakken bij het aantrekken. En dan trek je die schoen heel snel en gemakkelijk aan. Naast dat het leer van zichzelf al redelijk waterafstotend is, zit achter het leer een waterdicht en ademend membraan. Een ademend membraan wil zeggen dat er vocht en transpiratie wel uit het membraan kan, maar dat er geen water door deze laars heen kan. Dus ook bij een flinke regenbui weet je zeker dat je droog overkomt. Je zal dan wel een textiele broek of een regenbroek overheen moeten dragen, want anders loopt het water natuurlijk zo via de bovenkant de laars in. Aan de binnenkant is die voorzien van een 3D mesh voering, zoals we dat noemen. Dat is een voering die wat meer ruimte geeft rondom de voet en die ervoor zorgt dat de warme lucht en je vocht en je transpiratie wat sneller de laars kan verlaten. Wilt u op de hoogte blijven van alles wat Motor Kledingcenter doet? Volg ons dan op Facebook, Instagram of abonneer u op ons YouTube kanaal. Vond u deze video nuttig? Klik dan op het duimpje omhoog. En wilt u weten wat voor u de ideale maat motorlaars is? Blijf dan even hangen. Ik ben Mark van Motor Kledingcenter TV en ik bedank u voor het kijken.